Nou, hij is al fucking nat, hè? Wat nou? Als het niet nat wordt, hè? Ja, baas, ik zal mijn best doen. Hallo! Ik moet plassen, hè? Oh, je gaat fucking snel! Wat? Otto, remmen! Otto! Je ging te snel! Vind je mooi, hè? Is hij nog droog? Nee. Dat jij door die bocht ging, ik dacht dat het niet kan knap was opeens. Nog een keer. Kom op, rennen, nog een keer. Ik wil niet nog een keer.